Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij vandaag een nieuwe video. Yes, daar zijn we weer. Mensen, vandaag heb ik wat leuks. Zoals jullie weten, we moeten allemaal thuis zitten in de avond. Normaal in de avond ging ik altijd op uit. Vandaag zitten we thuis en nemen een video op. Ik heb gezegd, mensen, stuur mij een video met een vette Q&A-vraag. Dus we gaan kijken of we vandaag een beetje mensen belachelijk kunnen maken. Dat is natuurlijk een geintje. Mensen, abonneer vooral op mijn kanaal. Doe het zeker. We gaan echt lekker op naar de miljoen. Ja! Nou, laten we maar gaan kijken naar leuke filmpjes van mensen. Waarom zie ik geen één vraag? Dit is mijn videoboodschap. Nee, tuurlijk niet. Roy. Leuk. Laat even een like achter trouwens. Dat heb ik wel verdiend. Gewoon. We hebben een video. Vind je kaas lekker? Vind ik kaas lekker? Wat een fantastische originele vraag. Nou, ja hoor. Moet ik zeggen, ik ging voor het laatst eerst zo echt zo'n kaasplankje eten. Zo'n kaasplankje. En sommige waren dan wel lekker, sommige niet. Maar gewoon lekker kaas. Een lekker plakje kaas. Daar kan je mij wel van wakker maken, kan ik je vertellen. Yo Koen, mijn vraag voor de YouTube Q&A is, wat zijn je plannen na corona? Dus misschien met de bankzitters een meeting geven of nog vettere video's maken. Let me know. I let you know. Ik wil op vakantie, jongen. Ik moet weg. Ik moet op vakantie. Nee, we hebben het laatst met mijn bankjes over dat we echt heel graag weer op vakantie willen. Want die bankjes vakantie is altijd echt goud. Echt fantastisch. Even een vraagje hier vanuit het... Waarom heeft hij zijn gezicht doorgekrast, maar niet echt? Waar slaat dat op? Wat is dit voor rij? Mooi Brabant. Het mooie Brabant? Ik ga niet eens luisteren. 1 miljoen bereiken met je YouTube kanaal, wat niet sub-gerelateerd is. Dus bijvoorbeeld het opnemen met een bepaald iemand of een serie bedenken die heel veel views haalt. Wat zou dat zijn? Gijs, lieve vraag. Ik heb geen flauw idee, jongen. Yo, Koen. Hoeveel heb je verdiend met kaasje? Mijn vraag aan jou is, wanneer komt er dikke vette huts merch? Ik ben altijd blij als dit soort mensen mij kijken. Dan weet ik dat als ik ooit ergens ruzie krijg en deze gast in de buurt, dat hij dus waarschijnlijk voor mij opkomt. Dus esso naar jou, Matthijs. Het dikke vette huts merch komt er niet aan. Hoe is het om zo ongelooflijk huts te zijn? Koen, hoe lang ben je al bezig met YouTube, man? Laat het even weten. Ik ben al sinds 2012 bezig volgens mij, man. Ik ben hier met grote neus. Mijn vraag is, hoe oud was je toen je 12 was? Fucking grappig, Thijs! Superleuk! Wat is het duurste wat je ooit hebt gekocht? Download nou kaasje! Het duurste wat ik ooit heb gekocht is mijn auto. Tot nu toe. Misschien komt er binnenkort wel wat veel duurders aan. Maar dat weten we nog niet zeker. Koen, ik heb niet echt een vraag, maar... Check de bicep, papa! What the fuck? Hoi, hoi, doei. What the fuck? We slaan het op, what the fuck? We zitten hier in wetenschap, het is oerzij. Ja. Belgen, geen zin in. Geintje, joh, Belgisch weer kijken. Love you, man. Ben je nou Belgisch en niet geabonneerd? Hou zo. Geintje, abonneer even. Wanneer mag Ace het naar je huis? We waren laatst met Nathan aan het bellen. En toen hebben we echt met z'n allen gezegd, als er één iemand nooit ons huis binnenkomt, is wel Ace het. Joh, die sloopt alles. Dat willen we gewoon niet, dat willen we gewoon niet. Koen, even serieus. Hoe lang is je pik nou echt? Broer, mijn penis is zo lang. Dat is echt, het is echt een anaconda. Dat is niet normaal. Hoi Koen, hierbij mijn vraag aan jou. Ten eerste wil ik zeggen dat er dus inderdaad geluiden van boven de 18 zijn die jullie kanaal bekijken. Ik moet ergens mijn dosis seksistische opmerkingen vandaan halen en ik vind het prachtig. Mijn vraag aan jou is, wat zou jij op jouw kanaal op de bank zitten om het hoogste punt op zien om te bereiken? Dat is echt zo van, als ik daar ben, dan heb ik het. Zo, ik weet niet wat daar gebeurde. Yo Koen, ik heb een soort dilemma voor je. Oh. Of je wordt uit de bankzitters getrapt en mag nooit meer doen met de video. Of je mag niet meer op je eigen YouTube kanaal plaatsen. Zo, dat is best wel een goed dilemma. Dus of ik word uit de bankzitters gejiet en ik mag nooit meer doen met een bankzitters video. Of ik mag nooit meer uploaden op mijn eigen kanaal. Zo. Ik neem aan dat het wel gewoon mat is blijft, maar meer dat is van te zeggen van, Koen, je bent gewoon te leuk voor bankzitters. Kan gewoon niet, we moeten even iets anders. Nee, oké, ja, ik snap het. Ik zou dan toch mijn eigen video's blijven maken. Maar hele goede vraag. Maar dan wel dat ik wel vrienden met hun kan blijven. Anders zou ik zeker bij bankzitters blijven en mijn eigen kanaal opgeven. Als je een meisje zou zijn en je zou verkering moeten nemen met iemand van de bankzitters. Oh mijn god. Wie zou je dan kiezen? Oh, als ik een meisje zou zijn, ik zou verkering moeten nemen met een van de bankzitters. Wie zou je dan kiezen? Milo, die is eigenlijk maar ik ben een meisje, dus ik kan niet mezelf kiezen. Nou, dat is jammer, want die zou ik zeker gekozen hebben. Milo. Ja. Nee. Rob. Als ik een meisje zou zijn, zou ik niet per se kleiner zijn. Dus dat valt sowieso af. Nou, heb je nog Roe en Mat? Nou, dan denk ik toch dat ik voor... Ik denk dat ik lekker voor Roel ga. Want Roel kan toch wel lekker koken. Nu is Mat in dit moment trouwens aan het koken. Dus Mat, no offense. Maar Roel, oude smikkelbeer. Dag Koen. Ik had een vraag. Hou je van seks?
Wat is dit? Wat? Nou, Koen, ik heb een vraag voor jou. Nou. Hoeveel denk jij dat Brent op zijn bankrekening heeft staan? Hoeveel denk je dat Brent op zijn bankrekening heeft staan? Brent zelf, dus niet zijn ouders. Die hebben, zijn volgens mij hebben die wel redelijk saaf. Nou, ik ga even rekenen. Brent, zo, hoe oud zou die zijn? Een jaar of 20? Ja, dan heb je gewoon een baan. Een paar optredens wellicht. Omdat mensen dachten dat ze mij boekten, denk ik. Ik weet niet precies. Wat zal het zijn? 5000 euro? Hey Koen. Nou, ik had een vraagje. Want ik stuurde een dickpic naar mijn vriendin. En zij stuurde er een terug. Wat moet ik doen? Met welke YouTuber zou Henk een video willen opnemen? Dikke vette pies! Met welke YouTuber zou ik een video willen opnemen? Ik zou heel erg een video willen opnemen met... Enzo Knol. Ik zou graag een keer een dag meelopen met Enzo Knol. Dat lijkt me echt lachen, jongen. Ik heb hem nog nooit gesproken voor mij, maar zijn hele vlog is gewoon een show. Dat is toch fantastisch? Dat is ook een ding. Iedereen die deze video kijkt, heeft wel een tijdje de Enzo Knol video's gekeken. Misschien kijk je nog steeds, misschien niet. Maar iedereen heeft het wel eens gedaan. Ik vind dat fantastisch. Echt schitterend. Waar zit ik nou naar te kijken? Dit is toch ongelooflijk? Wat zie ik allemaal op mijn beeldscherm voorbij komen? Yo, man. Goedemorgen. Hoe oud ben je? Ik ben 22, man. Hey Koen, lus jij kaas? Ja, ik lus kaas. Echt niet origineel, hoor. Koentje, zoals je kan zien, ik ben voor Ajax. Welke speler van Ajax zou jij graag bij Feyenoord willen zien? En welke speler van Feyenoord zou jij graag willen dumpen bij Ajax? Nou, welke speler ik bij Ajax doe met mijn Feyenoord te zien? Dat ik de afgelopen wedstrijd heb lopen kijken, mogen ze er allemaal heen. Jongens. Eén speler. De beste speler van Ajax. Nou, ik heb geen flauw idee. Wat is de beste speler? Ja, je weet natuurlijk nu al dat die Anthony, die gaat voor zo ongelooflijk veel geld verkocht worden. Dus die. Ook al is het wel een flinke kwal, moet ik zeggen. Echt een aardige kwal. En de speler ik zou dumpen, Lucas Prato. Ik had echt veel vertrouwen in Lucas Prato. Tot nu toe. Goed. Koen, hoe krijg je nou zo'n mooi snor en baard? Ik zou graag tips van je willen, man. Ja, ik zie ook dat je een beetje probeert, Marijn, maar dat het niet echt lukt. Nou, weet je, het is gewoon doorzetten, man. Doorzetten. Alleen, ik moet zeggen, het is wel een soort talent wat je ervoor moet hebben en aanleg. Niet iedereen kan dit krijgen. Nou, oké, wel denk ik, bijna iedereen kan dit krijgen. Maar goed, maakt niet uit. Oké, Koen, de vraag. Wie van de bankzitters heeft de lekkerste chick nou? Daar ben ik wel benieuwd naar. Jongen, ik sowieso, man. Zonder twijfel ik, man. Sowieso. Ja, nee, ja, ik gok dat als je naar elke bankzitter vraagt, dat je 5 verschillende antwoorden krijgt. Hoeveel kinderen wil je laten? Hoeveel kinderen? Jongen, ik wil... Nou, ik denk... 25. Yo, Koen, wat heb je lief? De haarlijn van Milo? Oeh. Of de pik van Rob? Oh, wat een keuze! Wat een goede vraag! Nou, dan met haarlijn van Milo, daar gaan we namelijk al langzaam naartoe, als je het zo ziet. Godsamme, mensen. Als je helemaal oud wordt, krijg je die optrekkende haarlijn. Nou, als het goed is, word ik niet kaal. Nou, zegt deze inham daar wat anders over. Nou, we gaan het zien. Ha, pik van Rob kan niet meer in ieder geval. Ben je ooit aangereden of was je altijd zo lelijk? Ik ben er helemaal klaar mee. Mensen, dankjewel voor het kijken. Wat een poepzooi. Ik zie jullie weer bij de volgende video de route. Paar ruggen in de week. Week. Ik ben nooit weg geweest. We rocken nog Ray-Ban. Nee, ik hoef geen Cartier. Paar ruggen in de week. Week. Ik ben nooit weg geweest. We rocken nog Ray-Ban.